Maar ga even proberen. Ik pak hem naar het toilet. Doe je maar. Ja! Oké. Terug. Ja, een goeie draai. Nee, hoppa. Ja, die zit er. Ja, misschien dat hij heeft, hè? wow. Oh. Robje, kom maar. Ja, dat is voor mij de blauwe. Nee, ik als van de 10. Rustig hier, jongen. Allee, ik ben blij dat je in ons team zit. Niet schuin. En niet te traag. Ja, En dan ja. Hij moet bij Luc gaan, Maar ik heb ook een bier genomen. Ah ja, oké. Wie bent er, Rieke? Ik ben dat. Dat is onze fotograaf voor Playboy. Ja, dat is maar aan. Ja, dat is maar aan. Gaan we het zo pakken van mij? Zou het ook niet wachten dat er eerst zwaar is? De rode des. De rode des. Ja.